Welkom bij Kikker TV en vandaag nemen we een kijkje op de set. De zus en de broer komen aangereden in de auto en dan parkeren ze om te tanken, want de tank is leeg. En het meisje beslist om naar binnen te gaan en ze wil iets kopen om te drinken. Ze wil betalen eigenlijk de benzine, maar ze merkt dat ze niet genoeg geld mee heeft. En ze geraakt wel in paniek daarvan en ze wil zich omdraaien om naar buiten te gaan terug. En plots staat haar jongere broer in het deurgat en die heeft de bril aan van de overleden vader. Dus dat meisje, dat is heel confronterend voor haar. En ze wordt kwaad op haar broertje, ze sleurt hem mee naar buiten en ze hebben hier wel zo een ruziescène. Op dat moment groeien de personages echt uit elkaar. Lopen ze terug naar de auto binnen. Er zit ook een vogelverschrikker in de auto. Het broertje sleurt hij eruit, want die symboliseerde zo'n beetje de vader die er nog bij was. Er is echt een afstand tussenin. Dus het is eigenlijk een beetje de climax-scène, om het zo te zeggen. Ik ben de heer P. Mink en ik ben een figurant. En hoe is dat zo gekomen? Ik liep vanmiddag in het bos en liep ik de hond uit te laten en toen vroegen ze aan mij wil je de figurant zijn. Nou ja, hier ben ik dan, hè. Dus zo doen we. En heeft u dat al eerder gedaan? Nee, dit heb ik nog nooit gedaan. Dus de eerste keer. En weet u wel welke rol u speelt? Heeft u wel, ik weet wel welke rol u speelt, maar voor de rest weet ik nog helemaal niet wat ze aan het filmen zijn. Dus, maar daar krijg ik de CD nog van. Het is vandaag dag 3 met het filmen. Hoe gaat het tot nu toe? Wat vermoeiend, maar we hebben vandaag zeer mooie dingen gefilmd. Dus ik ben zeer tevreden. Het wordt nog een lange nacht, maar ik denk dat iedereen er wel zin in heeft. Het is een mooie locatie hier, topacteurs, dus we hebben er zin in. Komt goed. En wie bent u? Ik ben de echte zus van Domien. En we hebben eigenlijk samen het verhaal geschreven, dus ik ben co-scenarist. Het is eigenlijk een beetje gebaseerd op een persoonlijke ervaring. We hebben ongelukkig genoeg dezelfde situatie meegemaakt dat we het nieuws hebben gekregen in het ziekenhuis dat ons vader was overleden. En toen moesten wij samen de auto nemen naar huis. En dat was eigenlijk een beetje een absurde ervaring, want we hebben heel die weg naar huis daar gewoon niet over gesproken. Over alles en nog wat gepraat, behalve daarover. Dan zijn we ook zoals in de film frieten gaan eten, maar het was zo 11 uur 's morgens of zo. En echt heel bizar. En nu, zo bijna 10 jaar later, praten we daar soms nog over. Dat was wel... En eigenlijk dat was een beetje het vertrekpunt van de film. Wie ben jij? Matteo. En wat doe jij hier? Ik doe mee in een kort filmpje van Domien. En hoe is dat zo gekomen? Op een dag kreeg ik een bericht van Domien en die had via gehoord dat hij mij wel wil willen in zijn kort filmpje. Dus hij heeft mij dat gevraagd en ik zei natuurlijk ja. Heb je dat al vaker gedaan? Ik heb wel eens in een kort filmpje gespeeld en dat was een onwijs grave ervaring. Dus ik ga het zeker opnieuw doen. En is dat iets wat je later ook wil worden? Ik dacht altijd dat het eerder een hobby ging blijven, maar je weet maar nooit. Hè.